Misschien kun je vertellen wat The Room is en ook hoe je op het idee bent gekomen. Maar ook wat zijn je ambities? Wat wil je ermee bereiken? Die Room staat voor durven rekenen op eigen mogelijkheden. En het is na zo'n 1,5 jaar geleden ontstaan in mijn hoofd. Nou ja, ik zeg altijd, gedachten worden woorden en woorden worden daden. Ik heb 21 jaar in de jeugdhulpverlening gewerkt. En na zo'n 2 jaar geleden had ik zoiets van, dit is niet de manier waarop ik nog wil werken. Vanaf mijn bureau kun je niet beslissingen nemen over jongeren. En het verloop werd heel groot en dat was voor mij niet meer te doen. Toen heb ik gedeeltelijk ontslag genomen. Ik werkte toen bij Jeugdvermaat, dat is mijn laatste werkgever geweest. En ik werkte nog part-time op een basisschool, een schoolmaatschappelijk werkster. En dat ben ik blijven doen. En toen ben ik als freelancer trainingen gaan geven. Ik geef sociale vaardigheidstrainingen, assertiviteit, opvoedondersteuning. En toen ben ik beland bij het project voor tienermoeders Mamacita. Ja, en toen dacht ik, Jela. Jela is ook bestuurslid van deze stichting. Ja, we zijn vrienden van elkaar. Haar man heeft een leerwerkbedrijf SMJ. Sleutelen met jongeren. En ze waren gelijk in mijn hart. Ik had echt dit is het. Ja. Ik ben zelf geen tienermoeder. Ik heb mijn eerste dochter gekregen toen ik 27 was. En mijn jongste, die is nu 8. Precies hetzelfde als ik. Oh! 27 en 8. En ik ben wel al 12 jaar alleenstaande moeder. Dus in die zin kan ik ze wel vanuit de empowerment gedachte, daar werk ik vanuit, gewoon ze de kracht proberen te laten vinden in zichzelf. Want dat is ons uitgangspunt. Vind de kracht in jezelf, ontdek je talenten en ga daarmee aan de gang. Probeer daar op die ladder van de maatschappij je eigen plek te vinden. Je hoeft niet daar te staan, maar de plek waar je staat, dan moet je goed voelen. Ja, stevig staan. En dat is dan tegelijkertijd je kracht. En tijdens de trainingen merkte ik dat heel veel van die moeders het zelfbeeld heel laag was. Het is te verklaren vanuit hun achtergrond, vanuit hun geschiedenis, vanuit hun relatieproblemen. Nou ja, dat is heel goed te verklaren, maar dat is 1. Stap 2 is, wat doe je ermee? Je kan niet blijven hangen van, ja, maar ik heb het zo moeilijk. Ja, tuurlijk. Wie heeft het niet moeilijk, maar wat ga je ermee doen? Ben je bereid daaraan te werken? En Lisa was onder andere een van de meiden die ik tegenkwam. En ze zei, Rolien, ik vind het zo lekker bij je komen werken. En koken is mijn hobby. Ook van huis uit meegekregen. En creatief bezig zijn. Nou ja, zoals het hier is ingericht, is het de bedoeling dat het een gemoedelijke sfeer uitstraalt. Een soort van huiskamer-idee. Daar staat die room ook voor, de room. Kom binnen, zoek je plekje en wees jezelf. En ook voor de klanten, die blijven hier extra lang lunchen. Dit is een ondernemerscentrum. Dit is mijn vaste klantenkring. Ja, waardoor de jongeren dus ook het contact met de klanten kunnen opbouwen. We hebben ook allemaal een naamplaatje. We vragen de klanten ook naar een naam, zodat we niet hey meneer, hey mevrouw. Hey is sowieso niet aan de orde. En waardoor het dus ook laagdrempelig blijft. Ik heb 1,5 jaar als freelancer gewerkt, even terug naar dat stuk. En op een gegeven moment dacht ik, ik wil niet meer de jeugdhulpverlening in op de manier zoals dat deed. En ik kwam dit pand tegen op internet, januari 2008. Heel lang onderhandeld, want ik moest en zou dit pand hebben. En in juli is het rondgekomen, alle besprekingen, alles hoorde erbij. En ik ben in oktober gestart. Met alle steun van iedereen in mijn omgeving. Maar vooral ook mijn eigen kracht. Ik heb nog meer kracht van mezelf ontdekt. En dat blijf ik elke dag weer ontdekken. En elke dag weer denk ik, je doet het wel. En is ook een bevestiging dat dit concept nodig is. Maar kan je er echt mee rondkomen? Nee. Hoe doe je dat? Krijg je plaatsing? Ja, de gemeente Den Haag, de afdeling onderwijs. Doordat ik in het bestuur zit van SMJ, de Sleutelen met Jongeren, ken ik ook de wegen inmiddels een beetje. Dus ik heb aangeklopt bij de afdeling onderwijs. En die hebben nu voor 15 jongeren per jaar plek ingekocht. Dus ik krijg een gedeelte subsidie van ze. Van de afdeling voor tijdens schoolverlaten. Maar dat is 1 stuk. Ik ben nu heel actief aan het werken bij het JIT en doe maar op. Maar echt rondkomen kan ik er niet van. En daarnaast heb ik, weet je, het is heel dubbel. Aan de ene kant is dit mijn droom. En echt waar, als ik zonder geld kon leven, had ik gezegd, laat maar zitten. Ja. Maar goed, dat vindt mijn huisbaas waarschijnlijk niet goed. En mijn kinderen ook. Aan de andere kant denk ik, ik moet wel heel reëel blijven. En de huur is hier betrekkelijk laag. Ik ben ook begonnen met heel veel spullen die ik thuis had.
Echt, zelfs de tijdschriften had ik thuis, tafelkleden. Ik ben al heel lang bezig met, ik wil iets creatiefs doen. En ook iets wat voor de samenleving een waardevolle betekenis heeft. Dus thuis had ik zelf al heel veel spullen staan. Vandaar ook de naam Durven Rekenen op Eigen Mogelijkheden. Ja. Ik ben zelf heel creatief. Bijvoorbeeld de servettenhouders heeft een vriendin van mij bekleed. En nou ja, ga zo maar door. Maar ik moet het ook gewoon meer subsidie. Fonds 1818 is een van mijn eerste fondsen. Daar ben ik echt heel blij mee. Daar kon ik ook de keuken mee inrichten. En noem maar op. Dat is een eenmalige. Ja, dat is eenmalig. Ik wil structureel hebben. Ik heb vanaf november sta ik op de loonlijst van de stichting. Geen salaris, want ik heb wel salarisstrookjes, maar het geld is nog niet binnen van de gemeente. En ja, alles wat er binnenkomt aan rekeningen, dat gaat op de stapel urgent, niet urgent, belangrijk. Dus ik merk nu wel dat ik harder aan de weg moet gaan timmeren. En dat heb ik gedaan door die folder te maken. En ik heb naar de bestuursdienst heb ik gemaild. Ik heb nu een traject te koop aangeboden in de folder. Lisa heeft geflyerd voor me. En ik wil ook graag iemand in dienst nemen. Dus eigenlijk heb je wel plek voor meer jongeren, maar je krijgt ze niet maar 15 Nee hoor, dat is het niet eens. Iedereen vindt het een fantastisch project, maar de financiën blijven weg. Maar de gemeente heeft 15 plekken. Ja, maar per jaar. Nee, dus je hebt meerdere plekken nodig. Ja, dat is het. Ik heb meerdere plekken nodig die gefinancierd kunnen worden. Hoeveel kan je hebben? Ik kan er 6 op een dag tegelijk. Dus in die zin, verspreid over een jaar. En wat houdt een traject in? Hoeveel dagen is dat? Minimaal 3 dagen, maximaal 4 dagen. Dus dan kan je nog veel meer... Ja. En een traject duurt 3 maanden en kan verlengd worden tot 6 maanden. Dus je moet gewoon bekend worden nog, dat is het. Ja, en mensen moeten, want wat ik te horen krijg, ik ben geen erkend leerwerkbedrijf. En toen dacht ik, dit brengt me terug naar een paar jaar geleden toen ik net begon te solliciteren. Dat men zei, ja, maar je hebt nog geen ervaring. Je moet ergens beginnen. Je moet geaccrediteerd worden. Ja. Ik heb gesprekken gehad met Mamma Mia van de gemeente. Die vonden het een fantastisch project. Zeker omdat hun eigen project heel veel hoge eisen stelt aan die meiden. Nou, ik heb dat lijstje gezien. De drempel wordt alleen maar hoger. Je mag geen hoofddoek, je mag geen lange nagels, je mag dit niet, dat niet. En bij mij moet je gemotiveerd zijn. Punt. Ja. Maar zitten ze daarnaast nog in een opleiding? Zitten ze nog op school? Nee. Degenen die hier komen vanuit voortijds schoolverlaten, die gaan niet naar school. Er zijn een aantal die ter overbrugging naar school hier wel hun tijd doorbrengen. En Lisa bijvoorbeeld wil wel weer met een BBL-opleiding beginnen in september. Dus daar ben ik met haar de voorbereidingen mee aan het treffen. Zo van, goh, wat kun je doen? Dus je wil ze structuur bieden, inderdaad in eigen kracht zetten. En dan kunnen ze weer doorgaan naar de opleiding. Ja. Het is niet de bedoeling dat ze hier blijven hangen. Ik wil wel dat ze weer uitvliegen, maar dan met de bagage. Ik heb hier een meisje gehad, die is maandag begonnen bij een baan. Die is in januari begonnen. Heel verlegen meisje. Heel ongelukkig. En ik heb op een gegeven moment, ik ben ook heel confronterend. Zo van, goh, je zit hier nu. Wat wil jij? Ja, wat u wilt. Ik zeg, nee, het gaat niet om mij. Dit is mijn droom, maar jij hebt je eigen doelen. En daar een gesprek mee gehad. En ook gezegd, joh, ik ben al blij dat je hier komt. Regel nummer 1 hier is, wees blij dat je er bent. En prijs jezelf dat je er bent. De tweede regel is, wat is jouw succeservaring aan het eind van de dag? Hele lage doelen stellen. Oké, als jij een klant op een goede manier hebt bediend, dan mag je trots zijn op jezelf. Als jij met een klant een moeilijk gesprek hebt gehad of je hebt het geld goed teruggegeven, nou, dan ben ik trots op jou. Maar dat gaat niet om mij. Je moet trots zijn op jezelf. Ja. We trekken ook elke dag van die kaarten. Dat is om het positief denken te stimuleren. En dat is een onderdeel van de SOFA-trainingen, zeg maar. En de training is niet van ga zitten en we gaan een training doen. Dat doen we gewoon tussen de bedrijven door. Hè? Welke heeft Lisa vandaag getrokken? Lisa heeft voor vandaag nog niks getrokken, want had het heel moeilijk. Lisa had wel deze, volgens mij, vorige keer. En elke keer zo'n kaart, daar ben ik ook de hele dag mee bezig met. Zo van oké, je hebt nu bijvoorbeeld, Lisa had de vorige keer, het is niet de weg die het doel is, maar het gaan. En zij zat even klem tussen van, goh, ik moet van mijn ambtenaar dit, ik moet van mijn ambtenaar dat. Ik zeg, maar je bent nu bezig. Het gaat om het gaan. Je bent heel goed bezig. Hij kwam binnen en herkende haar meteen. Ze heeft de forum geleid. Ik zeg, meisje, je bent gewoon goed bezig. Ze is powervrouw geweest in de mensenbibliotheek afgelopen week. Ik zei, joh, je bent goed bezig. En wees daar trots op. En laat je niet afleiden door van het pad af te gaan. Nou ja, dat is dan een stuk van de SOFA-training en assertiviteit. Ze heeft een mail gestuurd naar iemand.
En daar kwam als bericht op van, goh, dit kan als bewijslast tegen jou gediend worden. Want ze had gezegd, maar dit is niet mijn wens. Ja, maar je hebt ook het recht om te zeggen wat je wil. Daarnaast moet je ook je plichten nakomen door te zeggen, oké, ik moet solliciteren.